Beste kijkers van Tsunami TV, welkom. Ik ben Cynthia Matauli en ben vandaag de presentatrice van dit praatprogramma. Ik heb 4 hele interessante gasten en ik ga ze even aan u voorstellen. Fred Carteraan, welkom. Dankjewel. Mira Lenko, welkom. Dankjewel. Rosita Ramcharan, welkom. Dankjewel. En Satish Bindraban, welkom. Dankjewel. Fred Carteraan, ik wil u vragen of u iets wil vertellen over uzelf. In het dagelijks leven werk ik als CEO beleidsadviseur bij het ministerie van Veiligheid en Justitie. Daarnaast ben ik directeur van een landelijke omroep, Pagon Hindustani Radio. Ik heb een vrouw en 3 kinderen en 3 kleinkinderen. En 3 kleinkinderen. Bent u in Suriname geboren of hier in Nederland? Ik ben in Suriname geboren, 76 naar Nederland gekomen. Okay. En ik woon inmiddels 40 jaar in Nederland. Oké, dank u wel. Mira, mag ik jou vragen om jezelf even voor te stellen? Ja, zeker. Mijn naam is Mira Nunkel. Ik ben 26 jaar. Ik zit momenteel in de afrondende fase van mijn studie culturele maatschappelijke vorming. Naast mijn studie hou ik mij graag bezig met mijn passies. En daar zal ik straks wat meer over vertellen. Daarnaast hou ik mij ook graag bezig met maatschappelijke ontwikkelingen. En ik ben medeoprichter en bestuurslid bij Stichting India, Indian Diaspora Youth Association. En omdat ik mijn creativiteit en passie graag wilde combineren met mens en samenleving, daaruit is mijn onderneming Stage & Stories ontstaan. Bijzonder interessant. We gaan er straks over verder praten. Rosita, mag ik jou vragen om jezelf even voor te stellen? Ja. Ik ben Rosita Ramcharan. Ik ben in 1986 vanuit Suriname naar Nederland verhuisd. Eerste instantie voor studie. En je weet hoe het gaat, je blijft hier. Ja. Vanaf 86. Ik heb wel mijn familie en iedereen daar nog. Voor de rest, wat ik nu doe, werken met kinderen is mijn passie. Ik zit in het onderwijs. Vanaf 1995 ben ik directrice op de Algemene Hindoe Basisschool in Den Haag, waar ik nog steeds met heel veel plezier werk. Oké, dank u wel. Satish, mag ik jou vragen? Ja, dat mag zeker. Mijn naam is Satish Bindraban. Ik ben trompetist, directeur-eigenaar van muziekgroep Sabroso. Daarnaast ben ik ook actief in mijn eigen onderneming in de accountancy. Ik heb daarnaast nog 2 bedrijven, een audiobedrijf en een theaterproductiebedrijf, Sunset Theaterproducties. Dus ik ben heel erg actief in de muziek en de theaterwereld. Oké, dankjewel. Ik zou wat dieper willen ingaan op wat u allemaal heeft neergezet. Ja, even terug naar het begin. In de jaren 70 zijn de meeste Hindustanen uit Suriname naar Nederland gekomen. Ja. En vanzelfsprekend is dat de mensen proberen hier te wortelen, hè? Huisvesting, onderwijs, dat zijn de belangrijkste zaken. Nou, de 2 eerste, dat ging goed. Vele mensen hebben hun plek op de arbeidsmarkt gevonden. Ja. Wonen ging langzamerhand de goede kant op. Van sociale woningen naar eigen woningen. Het struikelpunt was het onderwijs. Ja. Wat we zagen in de jaren 70, is dat veel van onze kinderen, hoewel ze de intelligentie bezaten, op de basisschool met name, in de eindfase van de opleiding, toch niet die kwalificatie kregen die ze nodig hadden om verder via de korte weg een onderwijscarrière te kunnen volgen. Heeft u het nu over Nederland? Ja, ik heb het over Nederland. Met andere woorden, de inschattingen van hun vermogen, dat was wel minder. Mensen hadden al vooroordelen van, de Surinamers, de kinderen, die zullen het toch niet halen, hoger onderwijs. Maar het lag iets complexer. Ja. De meeste kinderen komen op een gemengde school terecht, waar kinderen van verschillende culturen bijeenkwamen, allemaal met hun eigen bagage. Ja. Ja. En er stond meestal in die jaren een blanke juf voor de klas. En die was wel kundig, maar die snapte niet altijd de achtergrond van alle kinderen. Nee. Met als gevolg dat de problemen die de kinderen hadden, niet altijd begrepen werden. Ja, en als er 1 ding heel belangrijk is op school, is probeer de kinderen op hun gemak te stellen. Ja. Probeer problemen zoveel mogelijk
weg te werken, zodat ze zich kunnen concentreren op het onderwijsinhoudelijk deel van zeg maar, het leerproces. Ja, en dat heeft u voor uzelf geconstateerd of was dat algemeen bekend? Dat was algemeen bekend, ja, hè? Dat waren feiten. Ja. En wij worstelden toen met zeg maar, dat probleem van hoe los je dit het beste op? Ja. Dus ja. Één. Ja. Tweede, je zag ook dat je kinderen eigenlijk opgroeiden in een maatschappij waar de eigen cultuur helemaal zeg maar, op de tweede, derde plaats kwam te staan. Verloren ging. Ja. Geen verloren als het ware. Ja. Ik weet dat in die jaren, als een Diwali of een holyfeest was, mm-hmm. ja, dat ging aan je voorbij, ging aan de kinderen voorbij. Ja. Er was helemaal geen aandacht voor dat soort van hoogtijdagen. En dat triggerde een aantal mensen in Den Haag, hè, om iets aan te gaan doen. Ja. En wij geloofden dat zeg maar, educatie, onderwijs, de basis is, hè, de ingang, om kinderen zoveel mogelijk, en zowel in de cognitieve zin, hè, ja. Maar ook in de zin van cultuur en identiteitsbewustwording, zeg maar dat aan hen mee te kunnen geven. Ja, ja. En wij ontdekten toen in die jaren van dat er in dit land de grondwet is en die grondwet biedt de mogelijkheid om zowel op het levensbeschouwelijke als op het algemene vlak scholen te kunnen stichten. We hadden al de katholieke en de protestants-christelijke scholen. Ja. Hè? En in analogie van dus zeg maar die structuur, of naar analogie, zijn wij gaan kijken of er mogelijkheden was om voor de hindoes in Nederland ook dergelijke scholen te stichten. Ja, ja. Nou, om een lang verhaal kort te maken, we ontdekten dus dat de wet dat die mogelijkheid bood. En we zijn in medio 80 met het proces begonnen tot het oprichten van hindoe-basisschool. Ja. Ik heb het genoegen gehad om bij de oprichting van de eerste hindoe-basisschool in Nederland, was in Den Haag, de Sivision School, om daar mijn medewerking aan te mogen geven. Dat was een moeizaam proces, maar uiteindelijk een succes geworden. Daarna kwam de tweede school. Daar had ik ook het genoegen om medewerking aan te verlenen. Dat was een school in Amsterdam Zuidoost. Ook dat was een moeizaam proces, maar uiteindelijk nu ook een succes. Ja. En dan later de derde school in Rotterdam, de Saraswati School. En in vierde instantie dachten we nou, zo moet het niet genoeg zijn. Maar we gaan nog een school stichten. Ja. En dat heeft natuurlijk een reden gehad, maar daar ga ik nu daar niet bij stilstaan. En ik heb met heel veel strijd uiteindelijk een tweede hindoe-basisschool in Den Haag van de grond kunnen tillen. Dat was inderdaad een enorme strijd. Die weg was veel langer, omdat de wet in aanval een aantal eisen stelde om een tweede school te mogen stichten. En daar moesten we nog heel wat argumenten voor uit de kast halen, wilde je dus erkenning krijgen. Maar dit gedeelte heeft u naast uw gewone werk? Ja, ik was ambtenaar al toen. En daarnaast in mijn vrije tijd dit soort van mooie dingen erbij. Ja, ja. En in 1995 was het, dacht ik. We zijn in 92 begonnen met de tweede school. Via een bypass, noem ik dat. We hadden onderdak gekregen bij een protestant-christelijke school in eerste instantie. Ja. Om daar alvast te kunnen beginnen. En gaandeweg erin was ik bezig met het laten erkennen, hè? Dus voldoen aan de eisen van de wet. En in 1995 kregen we toen uiteindelijk, na een hongerstaking en dat soort zaken, erkenning van... Oh, je bent echt serieus, een hongerstaking? Ja, serieus. Ja? We hebben een week lang voor het gebouw van het ministerie van Onderwijs in Zoetermeer gelegen. Om uiteindelijk de minister te overtuigen dat wij gelijk hadden. Wij hadden gelijk. Ja. De feiten die ik toen zeg maar op tafel legde, dat werd door de beleidsmedewerkers van de minister zo'n beetje zeg maar terzijde geschoven. Maar ik liet mij niet zeg maar de deur uitsturen. Ik wist dat ik gelijk had. En om mij gelijk te krijgen wilde ik zo ver gaan dat ik met een hongerstaking de minister weer aan tafel wilde krijgen. Het is mijn geluk ook. Ja. En een jaar later mochten wij zeg maar met een vergunning verder gaan. Ja. Het punt was dat zij zeiden op basis van bepaalde prognoseberekeningen, dat wij volgens de regels niet zouden voldoen aan de stichtingsnormen. Ja. Je moet dus een x-aantal kinderen hebben bij het begin. En dat aantal kinderen moet je 5 jaar lang op zijn minst hebben aan voldoen. En volgens hun berekening zouden wij dat aantal niet meer halen. Nou, op dit moment heeft de school 600 kinderen. Ja, 500. Ja, u bent directrice van de school. Ja. Dat was de Sri Vishnu school? Nee, de Algemene Hindoe Basisschool. Oh, de Algemene Hindoe Basisschool. Ja. Ja, okay. Ja, en dat getal heb ik toen ook op tafel gelegd, hè? Ja. Het is bewezen. Het is
Ja. En u ziet kinderen ook weer terugkomen met hun kinderen. Ja, ja. Heel veel oud-leerlingen, hun kinderen zitten nu bij mij op school. Ja, 500 leerlingen. Ja. De school, zoals je eerder hoorde, is begonnen in 1992. Sindsdien ben ik dus werkzaam daar, als leerkracht. In 1995, toen de school zelfstandig werd, werd ik benaderd door het bestuur van, wil jij niet een directiefunctie? Ik had toen de tijd twee kleine kinderen. Ik zei, nee, dat lukt mij. Maar uw achtergrond was wel onderwijs. Ja, ja, ja. Ik gaf les. Ja. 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 Na het derde gesprek heb ik gezegd, ja, ik wil het wel voor een jaartje proberen. En toen blijft u gebleven? Ja, ik ben gebleven. Het beviel me goed. Ja. En ik had goede ondersteuning van mijn werkgever. Ja. Dus dat is tot heden. Ja. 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 Ontzettend leuk beroep. Mooi werken met kinderen. Ja. Ja. Ik zeg altijd, als ik naar een overleg ga met directeuren, dan hoor je altijd directeuren zeggen van, nou, als ik het opnieuw moest kiezen, zou ik dit nooit doen. Ik, volgens mij ben ik de enige die zegt van, ik zou het blindelings nog voor kiezen. Ja, want zelf bent u even gestopt, hè, met uw studie. Ja, ik kwam in 86 hierheen. Ja. Eigenlijk om te studeren. Ik heb 2 jaar op de Vrije Universiteit in Amsterdam culturele antropologie gestudeerd. En je weet hoe het gaat, je trouwt en de kinderen komen, dan stop je met studeren. Ja. Dan moet je je gezin, ik vond dat ook belangrijk, aandacht. Ja, maar dan waren ze klein en u bent dan toch nu zijn ze volwassen gegaan. Ja. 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 Zij en, zelf hebben zij zelf ook op die school gezeten? Ja, natuurlijk. Ja. Dat zie je. Dat is natuurlijk niet, hè? Zijn ontzettend trots, hè. Ze hebben hun Hindi-diploma gehaald. Ja. En een stukje muziek en dansonderwijs. Beide dochters van me, dankzij ook de stimulans die ze op school hebben gehad. Klassieke dans hebben ze ook. Indiase klassieke dans gestudeerd. Bharatnatyam. Ja. Maar naast hun andere studie, hoor. Ja. Oké, okay. Hartstikke leuk. Ja. Dank u wel. Ik kom straks weer op terug. Ja. Meneer Kartaram, een vraagje. U was aan de basis van de eerste Hindoe-basisschool in Nederland. Wat was eigenlijk de beweegredenen om die tweede te stichten? Ja. Waarom hebben we die eerste dus niet uitgebouwd? Ja, zoals ik zei, je kunt dus in dit land scholen stichten op levensbeschouwelijke grondslagen. Ja. Wij kozen in eerste instantie voor Hindoe school op Sanatan Dharam grondslag. Ja. En Sanatan Dharam is op zich een goed grondslag. Hè? Ja. Het is zo dat je een differentiatie daarin ook kent. Ja. Je hebt de groep die geloven in de Janma-theorie en de groep die geloven in de Karma-theorie. Okay. Ja. En ik ben meer van de Karma-richting. Ja. En dus we hebben niet stilgestaan bij de oprichting, bij dat soort van essentiële grondgedachten. Ja. Okay. En toen de school eenmaal bestond, toen zag je dat de dominantie van één bepaalde geloofsrichting heel erg prominent was op die school. En voor ouders die geloofden in de karma-theorie, die konden zich daar niet in vinden. Konden zich daar niet helemaal in vinden. Die karma-leer is dat ieder mens gelijk is, hè? Ja. Ja. Ja, bij de geboorte. En door je persoonlijke inzet, je ontwikkeling, kom je op een bepaald niveau in de maatschappij. Ja, en wat hij zegt is niet vanuit je geboorte. Dat is die Janmawadische grondslag. Maar onze school, mijn school, gaat uit van de Karmawadische leer. Hè? En gelukkig, de grondleggers hebben dan duidelijk het verschil laten zien van dit is een Karmawadische school. Oké, nou, dank u wel voor uw uitleg. We gaan even naar Mira. Laat uw reportages met 3 of 4 camera's opnemen door Lakshmi Productions. Wij zijn gespecialiseerd in bruidsreportages, verjaardagen en andere mooie momenten in uw leven. Voor meer informatie kunt u bellen naar 06-19-92-5176. Thank you.
Cozy Home & Living bemiddelt bij de verhuur van vakantiehuizen in Suriname. Villa's, appartementen en vrijstaande woningen in en in de omgeving van Paramaribo. Ieder huis is uniek en heeft een geheel eigen charme. Alle woningen zijn door ons geïnspecteerd en goedgekeurd. Wij proberen zoveel mogelijk vakantiehuizen aan te bieden die ingericht zijn naar Europese maatstaven. Met de online zoekmachine boekt u uw vakantiehuis in Suriname snel en betrouwbaar. Ook vindt u op de website woningen voor de huur voor een langere periode, vanaf 6 maanden. Neemt u gerust contact met ons op voor vragen of advies. U kunt ons bereiken op ons Nederlandse telefoonnummer van maandag tot en met vrijdag, vanaf 1 uur tot 8 uur, op nummer 015 2010 562. Ik ben Lalita Bindraban, ik ben de voorzitter van Quality for Life Foundation, een humanitaire organisatie van vrijwilligers. Quality for Life Foundation plaatst handwaterpompen in de staat Orissa in India. Dit doen we bij de meest arme mensen die wonen in de meest afgelegen dorpen. Wilt u onze stichting steunen en deze arme mensen voorzien van schoon drinkwater? Kunt u een donatie doen op rekeningnummer NL93-TRIO 20248013-90 ten name van Stichting Quality for Life Foundation. Ook kunt u kijken op onze website www.qualityforlifefoundation.com. Hartelijk dank voor uw donatie namens alle lieve arme mensen die straks over schoon drinkwater kunnen beschikken. We gaan even naar Mira. Je bent bezig met een studie. Ja, ik zit dus in de afrondende fase van mijn studie, culturele maatschappelijke vorming. Wat dus houdt dat in? Wat moet nou, dat houdt eigenlijk in alles wat ik naast mijn studie doe. Ja, en eigenlijk zegt het al, culturele maatschappelijke vorming. Dus ik ben vooral bezig met mijn passies. Daar horen zang en dans bij. Nou, dat allebei wel met de paplepel bij mij erin gegoten. En daarnaast ben ik heb op grote podia mogen staan, zoals RASA, Concertgebouw in Amsterdam, het Tropeninstituut, Frascati Theater. Hele mooie projecten mogen doen. Mijn andere passies zijn schrijven en theater. Zo heb ik afgelopen augustus in het theaterstuk Raam Lila Sita mogen spelen. Wat ook ontzettend leuk bijzonder. Was. Ja, ja. Bijzonder. Ja, bijzonder. Leerrijk. En ik vond het heel mooi. Naast mijn passies ben ik dus ook bezig met maatschappelijke ontwikkelingen. Zo ben ik dus bestuurslid en medeoprichter bij Stichting India, Indian Diaspora Youth Association. Wij zorgen ervoor dat de Indiase diaspora in Nederland meer de aandacht krijgen door evenementen en activiteiten te organiseren en ze daarbij te betrekken en samen te brengen. Ja, omdat ik dus eigenlijk deze twee aspecten met elkaar wilde combineren, is dus mijn onderneming Stage & Stories ontstaan. En Stage & Stories richt zich op maatschappelijke vraagstukken en taboe gerelateerde onderwerpen. Waaraan moet ik dan denken? Dat is verschillend. Het is voor verschillende doelgroepen, zo voor kinderen, jongeren, volwassenen, ouderen. En ik heb zo'n aantal jaar met mensen met een verstandelijke beperking gewerkt. Daarnaast heb ik met kinderen in een crisisopvang gewerkt, die gedragsstoornissen hadden. En ik heb vrouwen gecoacht. En dat allemaal op jouw leeftijd? Ja, maar ik vind het hartstikke leuk. Ik doe het uit mijn hart, waardoor het voor mij niet voelt van ik doe heel veel. Ik vind het ontzettend leuk en ik vind zoveel dingen leuk. Ja. Dus vandaar dat ik zoveel inspiratie uit dat alles kan halen, dat ik dat heel graag wilde combineren. En vandaar ook dus dat in Stage & Stories dus eigenlijk wilde brengen. Ja. En Stage & Stories zorgt er eigenlijk voor dat deze maatschappelijke thema's aangekaart worden, maar dan wel met een creatief tintje eraan. Dus we maken het bespreekbaar door middel van theater in te zetten, muziek in te zetten en dans en schrijven in te zetten, dus mijn passies. En zo eigenlijk ook tot een uniek concept te komen. Want elk individu is uniek en anders en heeft een eigen verhaal, een eigen story dus. En krijgt een podium, een stage dus, om dat te presenteren. En dat doen jullie landelijk of?
Nou, Stage & Story is nog hartstikke fris en nieuw nog. Dus, maar het doel is wel om zeker om landelijk te gaan. En wie weet wel meer, maar dat is voor in de toekomst. Okay. Ja. Kan je een voorbeeld noemen? Als vrouwelijke coach? Daar ben ik benieuwd naar. Nou ja, ik heb dan vrouwen gecoacht die te maken hadden met huiselijk geweld bijvoorbeeld. Okay. Of vrouwen die een taalachterstand hadden. Dus dan heb je het over Marokkaanse vrouwen, Turkse vrouwen, Somalische vrouwen. Het zijn taboe onderwerpen ook. He, waar ze mee te maken krijgen, noem maar op, incest, huiselijk geweld, seksueel geweld. Mm-hmm. Dus, en ja, het praten hoort er natuurlijk ook bij. Dat doet Stage & Stories ook. We gaan ook met elkaar in gesprek, mm-hmm. want het is tegelijkertijd ook een verwerkingsproces voor de mensen. Ja. Maar hoe bereik je de mensen? Eigenlijk door mijn netwerk vooral en verschillende platformen, organisaties te benaderen. Hè, mensen moeten natuurlijk wel weten van Stage & Stories, van het bestaan af, anders weten ze het niet. Ja. Dus op die manier en omdat ik al bij verschillende organisaties heb samengewerkt, kennen ze mij ook. Dus dan is ingang daarin ook wel makkelijker. Okay. Ja. Dat doe je helemaal alleen of met een groep mensen? Ik doe op dit moment het alleen, okay. Ja. Maar de bedoeling is wel om het op een gegeven moment wel met meerdere mensen te doen. Ik geloof wel in de kracht van samenwerken. Ja. Ja. Is het makkelijk om, je werkt met vrouwen van verschillende achtergronden, hè, etniciteiten. Ja. Is de weg om daarmee in contact te komen makkelijk? De eerste stap die er gezet moet worden is wel om het vertrouwen te winnen en ook om je eigen kwetsbaarheid te laten zien. Want je kan niet verwachten van de groep van dat hun kwetsbaarheid laten zien, want het zijn toch wel hele gevoelige onderwerpen. Ja. En dat ga je niet zomaar zo aan een vreemde dat op die manier delen. Dus dan is het voor mij ook heel belangrijk van hoe open sta ik erin, wat voor houding neem ik aan, dat ze zich vertrouwd voelen met mij. Ja. En dat ze weten van dat ze het bij mij kwijt kunnen. Ja. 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 Erg interessant. Heel veel, hè? Ja, heel erg leuk, heel interessant. Ja. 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 Maar ik vind het heel leuk. Ja, nou dat zie je. Dat straal je ook uit, hè? Ja. Dankjewel. Satish, we gaan naar jou. Ja, als ik zo naar de verhalen van de mensen hier aan tafel luister, is het zo indrukwekkend dat ik bijna wil zeggen, weet je wat, ik zit het hele uurtje lekker te luisteren. Want het is best wel indrukwekkend. Je bent net zo interessant. Nou ja, mijn verhaal is... ben je hier geboren in Nederland, in Suriname? Ik ben in Suriname geboren, maar vanaf mijn eerste jaar zijn we naar Nederland gekomen. Dus ik ben eigenlijk opgegroeid in Nederland. Ja. Maar ik ben en blijf een Surinaamse Hindustaan. Ja. Ondanks dat ik in Nederland woon. Okay. Dus integratie is voor mij daarbuiten. En binnen mijn huis ben ik de Hindustaan. De Afro-Surinamer, met een mooi woord. Ja. Je bent begonnen met muziek op hele jonge leeftijd. Ja, dat klopt. Hoe oud was je? Op 10-jarige leeftijd. 10-jarige leeftijd. Ja, ben ik begonnen met muziek. Ja, want daarnaast heb je ook nog een andere studie gedaan. Ja, nou daarnaast ging ik natuurlijk gewoon naar de reguliere school. En toen ben ik me later gaan specialiseren in de accountancy. In de accountancy? Ja. Want je weet het natuurlijk, mijn ouders zeiden altijd, muziek is leuk, Bitta. Maar de school moet je wel afmaken. Ja, inderdaad. Ja, dus, zo is het allemaal een beetje ontstaan. Ja. En is dat zo? Je hebt je zo erg verdiept in de muzikale vorming? Ja, ik ben dus op 10-jarige leeftijd begonnen met het bespelen van trompet. Ja. Uiteindelijk, na 3 jaar, ben ik van de muziekschool, gelukkig had de grote heer daar boven mij enorm veel talent gegeven, ben ik naar het conservatorium gegaan. Dus ik heb eigenlijk parallel aan mijn studie heb ik ook het conservatorium gedaan. Dat heb ik wel niet afgemaakt, dat heeft een reden. Ja. Omdat ik met de filosofie van het conservatorium toen de tijd kon ik het niet vinden. Ja. Het conservatorium legde eigenlijk de leerlingen op van of je studeert klassiek of je studeert jazz. Ja. Mm-hmm. En als je jazz studeert, wat ik dus deed, dan moet je eigenlijk in de voetsporen volgen van Miles Davis, Dizzy Gillespie, Chet Baker. Maar ik zeg, ik ben Satish Bindraban. Ik wil mijn eigen stijl creëren. Maar je hebt je verdiept in zeg maar, de muzikale vorming, hè? En mijn vraag was meer van, klopt het dat met muziek je niet een leven kunt leiden? Je kunt niet, Nee, kijk, die mening, kijk, nu is het heel moeilijk geworden. Wat bedoelt u dan? Daarvan rondkomen? Ja, zeg maar een huishouden. Een inkomen. Vroeger, dan praat ik over de jaren 80, 90, ik heb meer verdiend met muziek dan met mijn studie. Oh. Ik had ook een baan. Ik was ook hoofd van een afdeling. Ja. Als ik dan in het weekend speelde en door de week in het theater. Nou, dan kun je een goed leven mee leiden. Vroeger wel, nu niet meer. Nu niet meer. Nee. Nu moet je eigenlijk, de muziek is ook veranderd.
Nu maken DJ's, als je kijkt wat ze verdienen, of solo-artiesten, ja, DJ's, dan praat je over 10.000, 20.000 euro voor een uurtje. Top DJ's. Mm-hmm. Als je kijkt naar solo-artiesten, als we kijken naar de jeugd, we hebben dus nu Broederliefde, SBMG, Ronnie Flex, Keizer. Die jongens, die verdienen een behoorlijke boterham. Ja. Voor 20 minuten. Als muzikant, het artistieke gedeelte, echt het maken van muziek, is moeilijk. Ik denk niet dat je nu een huishouding ervan kan maken. Maakt het uit? Van welke doelgroep je speelt? Zeker. Door, ja. Kijk, als we kijken naar de Hindi pop circuit, de scene, is heel klein. Als we kijken naar de jeugd, de moderne muziek, hè, wat ze nu tegenwoordig doen, is eigenlijk achter de computer beats op het internet zoeken, maken. Eigenlijk is tegenwoordig iedereen een composer. Je hoeft geen theoretische kennis meer te hebben van harmonie of akkoordenleer, wat je vroeger dus wel nodig had. Nu ga je op het internet en je krijgt alles voorgeschoteld. Ja. En dat doen de DJ's ook. De meeste DJ's hebben ook, denk ik, geen verstand van theorie. Ze hebben wel verstand van hoe maak ik een beat zo commercieel mogelijk voor de massa. Ja, ja. Maar wat ik wil zeggen is dat, ik bedoel, muziek maken voor de Hindoestaanse doelgroep, financieel niet aantrekkelijk. Nee, want ze betalen niet, hè? Nee, tegenwoordig is het, we zijn meer een, als je een bruiloft en partijen bent, dan als je kijkt naar de kosten, dan weet je dat niet op tijd, moeite en de vergoeding die je ervoor krijgt. Het is puur liefhebberij. Ja. Maar muziek zit in principe, denk ik, al in onze genen. Ja. Vanaf kleins af, ook als we naar de mandir gaan, zingen we ook bhajans. Ja. Ja. Daar ben je er al mee bezig. Je moet daarnaast gewoon accountant worden of onderwijzer, anders lukt het niet. Je moet je geld goed geïnvesteerd hebben. Dan gaan we weer terug naar jouzelf. Je ging naar het conservatorium. Hoe oud was je toen? Toen was ik 13 jaar. En je ging ook naar het VWO? Of ja, hoe? Ik heb de HAVO gedaan. Ja, maar dat is later natuurlijk. Maar je bent toen de accountancy richting opgegaan. Ja, klopt. En ben je daar altijd naast blijven doen? Uiteindelijk hebben mijn ouders altijd gezegd van luister, je moet een basis hebben. Ja. Stel je voor, een plan B moet je altijd hebben. Mm. Als het niet goed gaat in de muziek, dan moet je een plan B hebben. Ja. En een plan B, we leven in Nederland. Nederland is papieren land. Ja. Dus als je diploma niet op zak hebt, gaat geen enkele werkgever jou in dienst nemen. Maar ze hebben je wel de ruimte gegeven. Want muziek is wel jouw leven, als ik het goed begrijp. Ja, is een groot... muziek heeft mijn leven altijd in balans gehouden. Ook op het werk. Ik heb heel veel stressvolle jobs gehad. Hè, als hoofd van een afdeling, dan heb je enorm veel druk. En in het weekend had ik mijn uitlaatklep. Ja. Maar dan ben ik ook totaal iemand anders. Als ik in een overleg zat met accountants, dan heb ik weer een andere pet op. Dan als ik dan in het weekend, sinds we dan een beetje lachen, gieren, brullen, dat ze dan zeggen, hé, dat is eigenlijk mijn chef. Ja, dat zijn twee verschillende. Ja, maar het houdt je wel in balans. In balans. Ja, en dat moet een mens wel hebben. Je leven moet in balans zijn. Ja, ja. Ik ga heel even terug, want wat is jouw lievelingsinstrument? Mijn lievelingsinstrument is nu trompet. Trompet. Ja, maar, niet te zien naar je wangen. Nee, maar dat is eigenlijk ook een, in de theorieboeken, dat is een verschil tussen theorie en praktijk. Want in de theorieboeken zegt men eigenlijk dat je geen bolle wangen mag hebben als je trompet speelt of überhaupt een blaasinstrument speelt. En daar heb je je aan gehouden? Ik heb me aan het boekje gehouden, Maar dat is denk ik ook een van de redenen waarom ik ook niet wereldberoemd ben geworden. Want een van de wereldberoemdste trompetisten, Dizzy Gillespie, die is bekend geworden met zijn bolle wangen. Ja, ja. En die heeft ook een hele techniek, wat tot nu toe wordt gedoseerd op het conservatorium, heeft hij ontwikkeld. Dus ik weet eigenlijk niet meer zo goed wie of wat ik moet geloven, want in de theorieboeken mag het niet, maar in de praktijk word je de wereld beroemd mee. Ja. Maar je bent afgestudeerd? Nee, niet op het conservatorium. Niet? Nee. Ik heb wel mijn studie gedaan tot de derde jaar en het conservatorium gaat tot vier. Ja, maar je hebt wel een rijke ervaring opgedaan in binnen- en buitenland. Ja, zeker weten. Je hebt samengespeeld met bekende mensen. Ja, voor een bekende vrouw bent, La Chica del Can, Mama Juana, Nueva Manzana. Dat zijn eigenlijk Latijns-Zuid-Amerikaanse bandjes waar natuurlijk, als je een trompet bespeelt, je makkelijker aan bod komt qua blazer dan in de Hindi-pop scene. Ja. In de Hindi-pop scene speelden we in de jaren 70 met grote uitgebreide blazersecties. In de jaren 80 werd het wat minder.
En in de jaren 90 was het helemaal weg. Ja. En toen ging iedereen allemaal commercieel en klein spelen. Ja. Nu zie je weer een trend terugkomen. Ja. Ja. Hi! Ja, jij ja. Ben je echt aan een vakantie toe? Ontdek Suriname met Compa International. Roadtripje naar de zoo, Nikeri, Albina, familie? Yes, het wordt zeker gezellig. Want met Compa International heb je geen stress, maar wel pure ontspanning. Maak gebruik van de meest comfortabele auto's uit ons wagenpark, van groot naar klein. Alle auto's zijn in A1 conditie, goed verzekerd, gekeurd en beveiligd. En bij ons word je snel, supervriendelijk en efficiënt geholpen. Hoe ontdek je Suriname? Met ongelimiteerde kilometers natuurlijk. Geen stress, zeiden we toch? Bij ons kan je betalen met jouw creditcard en je kan ook euro's pinnen. Verder zorgen wij voor 24 uur transport en airport service. Geniet ook van onze voordelen. Jouw avontuur in Suriname begint nu met Compa International. Cozum & Living bemiddelt bij de verhuur van vakantiehuizen in Suriname. Villa's, appartementen en vrijstaande woningen in en in de omgeving van Paramaribo. Ieder huis is uniek en heeft een geheel eigen charme. Alle woningen zijn door ons geïnspecteerd en goedgekeurd. Wij proberen zoveel mogelijk vakantiehuizen aan te bieden die ingericht zijn naar Europese maatstaven. Met de online zoekmachine boekt u uw vakantiehuis in Suriname snel en betrouwbaar. Ook vindt u op de website woningen voor de huur voor een langere periode, vanaf 6 maanden. Neemt u gerust contact met ons op voor vragen of advies. U kunt ons bereiken op ons Nederlandse telefoonnummer van maandag tot en met vrijdag, vanaf 1 uur tot 8 uur, op nummer 015 2010 562. Laat uw reportages met 3 of 4 camera's opnemen door Lakshmi Productions. Wij zijn gespecialiseerd in bruidsreportages, verjaardagen en andere mooie momenten in uw leven. Voor meer informatie kunt u bellen naar 06-19-92-5176. Te koop. Een volledig gemeubileerd appartement op Curaçao met een woonoppervlakte van circa 165 vierkante meter. Het heeft een prachtige woonkamer met grote openslaande deuren naar het ruime terras en een open keuken. Er zijn 2 slaapkamers, elk met een groot 2-persoonsbed en een eigen bad, lichtbad en toilet. Het heeft een volledig vrije uitzicht op zee en het ligt op loopafstand van het strand en van diverse restaurants en bars. Het appartement is gelegen in een tropisch resort met een gezamenlijk zwembad, met lichtstoelen, prachtige palmbomen en natuurlijk zeezicht. Ook is er 24 uur beveiliging. Het is gelegen naast het Marriott en het Hilton Hotel, tegenover het World Trade Center. Het centrum van Willemstad is slechts op 5 autominuten afstand. De vraagprijs van dit luxe appartement is slechts €350.000. Voor meer informatie kunt u bellen naar het telefoonnummer 06 86 29 9477. Hoe ging je voorkeur uit naar Latijns-Amerika? De meeste muzikanten gaan richting India. Ja. Daar ben ik benieuwd naar. Ja, dat heeft denk ik te maken dat ik vanuit huis uit zijn wij heel modern en in de muziek vrij opgegroeid. Mijn vader op de zondag draaide van Baitagana even hard als een Bigi Poku. Okay. Of als een merengue van Wilfrido Vargas. Dus vanaf kleins af werd ik al geconfronteerd met diverse muziekstijlen binnen ons gezin. Ja, dus dat ben ik hun wel dankbaar. En op den duur wil je natuurlijk gaan professionaliseren, je wilt je spel gaan optimaliseren. Ja. En in Latijns-Zuid-Amerikaans muziek hoor je alleen maar blaaswerk. En je hebt nu een eigen band? Ik heb nu al sinds 11 jaar. Sinds 11 jaar? Ja, een eigen band. Hoe heet uw band? Muziekgroep Sabroso. Ze zeggen ook wel de gezelligste band van Nederland. Ja, nou ja, goed. Ja. Ja, die kennen wij wel. Ja, ja, gelukkig we zijn wel razend populair, zowel in Nederland als daarbuiten. Ja, ja, dus. Ja. Maar dat heeft ook weer een filosofie, een strategie daarachter. Dat wat je doet, moet je goed doen. Ja, en anders met je moet hart. Je het niet doen. Ja. Ja, en je moet het met je hele hart doen. Het moet je passie zijn. Als je dat niet hebt, ga je het ook niet in de muziek vol kunnen houden. Want de job die wij elk weekend doen, is gewoon topsport.
Ja. Voor de meeste mensen die kijken naar je denken, oh, wat heb je toch leuk, want je gaat elk weekend feesten. En daarnaast accountant. Ja, je hebt het hartstikke leuk. Ja, nou ja, het is heel druk. Het is heel variërend. Ja, heel variërend. Satish, dankjewel. Ik ga nog heel even verder met Fred. Fred, momenteel heeft u een eigen radiozender, Vahon. Hoe lang al? Vahon bestaat bijna 20 jaar. 20 jaar, ja. Volgend jaar dan is het zover. Ja, jubileum. Ja, groot feest. Groot feest. We zijn gestart in 97. Weliswaar een low profile, maar goed, ik zal een historie voor de tijd sparen. We zijn inmiddels landelijk te bereiken via de ether. Vanaf wanneer? Sinds 2012. 2012, Landelijk te bereiken via de ether. Ja. En qua luisterdichtheid mogen we niet klagen. Er gaan steeds meer mensen naar ons luisteren. En ik heb de indruk dat de kwaliteit van onze programma's het verschil maken. Waarom nu ook veel meer Hindoestaanse jongeren en ouderen die omzwaai maken. Ze zijn een beetje uitgekeken op alleen maar muziek, hè, de hele dag. Ja. En geschreeuw op de radio. Ja. Ja. Ze willen meer inhoud hebben. Ja. Iets in de zin van alles wat maatschappelijk gebeurt. Daar willen ze ook iets van meekrijgen, maar ook daarover meepraten. Ik begrijp dus dat VAHON niet alleen maar is om liederen uit te zenden, maar het is ook een actualiteitenrubriek, We doen zoveel mogelijk actualiteit, hè, door de dag. En we hebben heel veel interactieve momenten. Dat wil zeggen dat we de luisteraars in de gelegenheid stellen om zich uit te spreken over maatschappelijke issues. Ja. Dus allerlei stellingen komen zeg maar aan bod. En daar mogen mensen bellen en hun mening op geven. 3 keer per week, op de maandag, de woensdag en de zaterdagmiddag, een uur. Gaan de knoppen open en mensen kunnen bellen. En wat het mooie van, dat uurtje radio is dat ieder vanuit zijn of haar referentiekader een reactie geeft op een stelling. Ja. Dan betrek je het publiek erbij. Ja. Is dat het grote succesfactor? Kijk, wij zitten op de middengolf, 1566 kilohertz. En het verschil tussen middengolf en de FM is dat FM horizontaal uitzendt en middengolf is technisch. Met een draaiende beweging. Ja. En die draaiende beweging maakt dat we veel verder te horen zijn. En mensen in Groningen, Friesland, maar ook in Brabant en alle delen. Wat interessant, dat wist ik helemaal niet. Van het land mensen naar ons luisteren. Ja. Ook mensen uit Zeist. Ja. Wat was uw motivatie om te beginnen met een radio? Nou, net als in school. Hè. Radio is maar daar heeft u een heleboel dingen naast elkaar gedaan. Ja, radio is bij uitstek het medium waar je op een heel ongedwongen manier mensen kunt bereiken en mensen allerlei zaken kunt meegeven. Nou, in Suriname weten wij dat radio het medium was om met elkaar zeg maar, te communiceren, informatie over te dragen. Toen we naar Nederland kwamen, was zeg maar social media er nog niet, toch? Mm-hmm. Toen moesten we het allemaal nog met de telefoon doen, hè? En iedereen was verspreid over het land. En ik zag dat ook als een probleem. Ik dacht, hey, we hebben al geen radio. En ik kwam in contact met een paar Hollandse jongens die bakkie hadden. Ja, ze waren piraten, hè? En ik zag dat die jongens op een simpele manier, voor ons was dat, als je daar geen kennis van hebt, dan denk je van, oh, wat een bijna niet te beginnen onderneming. Maar toen ik die jongens bezig zag, dacht ik, oh, zo simpel. En dat was voor mij een uitdaging om met een piratenzender te beginnen. Ja. Ben ik in 1978 mee begonnen. U heeft alleen geen oogklepje meer op. Ja, precies. Nee, maar toen ondergronds en zo is het begonnen. Ja. En je ziet dat de behoefte er was. En langzamerhand zijn we zeg maar gaan legaliseren. Vergunning aangevraagd, vergunning gekregen. En dan begin je eerst op de kabel. Vervolgens moet je dat proces ondergaan om in de ether te komen. Dat is allemaal niet makkelijk hoor. Nee. Goed, het is gelukt. Ja, dat was even uitkiemen hoe alles gebeuren moest destijds. Ja, je moet dat eerst helemaal uitpluizen. Want dat kostte vrij veel tijd en energie, denk ik. Ja, het kost heel veel tijd, energie en doorzettingsvermogen. Ja. Je raakt, als je zeg maar geen ambitie hebt, hè, je hebt geen focuspunt. Ja. Dan kunnen allerlei belemmeringen onderweg heel erg ontmoedigend zijn. Ja. En als je die inspiratie niet hebt, dan laat je het los. Ja. Maar je hebt een focuspunt en je denkt van, nee, wat er ook gebeurt, hè, je gaat ervoor. En uiteindelijk de aanhouder wint. Ja, super. Dank je wel. Ik ga nog even door over uw zender, want u heeft daar ook een programma of een kinderprogramma. Had een programma. Toen was het nog niet in de ether. Nee. Oh, toen had ik het. Ik heb meer dan 10 jaar daar op de woensdagmiddag, als ik van school vrij was, een kinderprogramma
verzorgd. Oh ja. En dat was ook live inbellen. Ik stelde altijd mijn vraag. Of de luisteraar had een vraag. En dan kreeg ik van sponsors wat cadeautjes. Dat vonden kinderen leuk. En als ze een vraag goed beantwoord hadden of een leuke mop vertelden op, live op de radio. Ja, hartstikke leuk. Dan konden ze een cadeautje ophalen. Ja. Dat stimuleert kinderen ook. Ja. Om mee te doen. En mee te luisteren vooral. En ook ouderen. Want kinderen kijken liever televisie tegenwoordig dan dat ze luisteren. En ook ouderen, Hindoestaanse vrouwen die thuis zaten in zo'n bejaardenhuis of zo'n ouderenopvang, die belden ook. Die namen ook regelmatig deel aan het programma. Ja, waarom hebt u ermee gestopt? Ja, gebrek aan tijd. Ja, jammer. Ja, dat hoor je wel vaker. Dus, jammer. Ja. Nou, dank u wel voor je uitleg. Ja, dat is leuk. Gaan we nog even terug naar jou. Ja. Als Lila. Ja, als Sita. Ja, nee, was hartstikke leuk om te doen. Was heel mooi. Het was Raam Lila was een stuk wat over 2 dagen was verdeeld. Ja. In India dan voeren ze het wel over meerdere dagen op. Maar omdat we hier in Nederland zijn, dan hebben we de mogelijkheid niet om het over een aantal dagen op te voeren. Want het stuk is eigenlijk heel lang. Ja. Maar we hebben de verhaallijn hebben eruit gehaald wat bekend is binnen de Ramayan. En daar hebben we een mooi theaterstuk van gemaakt. Ja, ja. Heel leuk was dat. Heel bijzonder. Ja. En ben je van plan om daar nog iets mee te gaan doen? Ja, niet met het stuk, maar ik wil zeker wel verder gaan met theater en met mijn passies, mijn zang ook wel. Ja, waar je het net over had bijvoorbeeld. Ja, mijn eigen onderneming, dus daarmee dan wil ik wel verder gaan. En met zang bijvoorbeeld hebben mijn vader en ik, mijn vader Drun Nunku, en ik hebben het volkslied van de Suriname hebben we uitgebracht. Alleen dan in het Surinami, Hindi. En dus dat is wel heel erg leuk dat we dat hebben gedaan. Ja. Zou je een stukje kunnen zingen voor ons? Nou, mensen moeten het gewoon eigenlijk checken. Ik kan wel een stukje zingen. Utho des nivasi utho sarnam dharti bulati hai purkhan chahe jahan se aaye हमें देश संभालना है हम किसी से ना ही डरेंगे ईश्वर अगवा है हमार जिंदगी भर अंतिम श्वास तक हम रहेंगे ही सुरीनाम Dankjewel. Dankjewel. Ja. We gaan er even uit voor de commerciële break. Na de pauze gaan we praten over het thema Hangt gelukkig zijn af van status? Laat uw reportages met 3 of 4 camera's opnemen door Lakshmi Productions. Wij zijn gespecialiseerd in bruidsreportages, verjaardagen en andere mooie momenten in uw leven. Voor meer informatie kunt u bellen naar 06-19-92-5176. Te koop. Een volledig gemeubileerd appartement op Curaçao met een woonoppervlakte van circa 165 vierkante meter. Het heeft een prachtige woonkamer met grote openslaande deuren naar het ruime terras en een open keuken. Er zijn 2 slaapkamers, elk met een groot 2-persoonsbed en een eigen bad, lichtbad en toilet. Het heeft een volledig vrije uitzicht op zee en het ligt op loopafstand van het strand en van diverse restaurants en bars. Het appartement is gelegen in een tropisch resort met een gezamenlijk zwembad, met lichtstoelen, prachtige palmbomen en natuurlijk zeezicht. Ook is er 24 uur beveiliging. Het is gelegen naast het Marriott en het Hilton Hotel, tegenover het World Trade Center. Het centrum van Willemstad is slechts op 5 autominuten afstand. De vraagprijs van dit luxe appartement is slechts €350.000. Voor meer informatie kunt u bellen naar het telefoonnummer 06-86-29-9477. Pasha Global heeft 4 hotels in Suriname. Ons eerste hotel werd geopend in 2003. Dat was het Mirage Hotel. Daarna hebben ze Tropicana geopend aan de Saramakastraat. We hebben het Savannah Hotel, wat gelegen is aan de Anamoestraat. En in juli 2014 hebben ze Atlantis Hotel en Casino geopend.
In onze 4 hotels hebben we een internationaal ontbijt waar de gasten zeer tevreden over zijn. En onze gasten hoeven daar niet extra voor te betalen. Al onze hotels zitten niet ver van de stad en dat vinden onze Europese gasten zeer prettig. We gaan nu even praten over het onderwerp hangt gelukkig zijn af van status. Ik heb hier behoorlijke kalibers zitten die allemaal een status genieten binnen de maatschappij. Wat is uw mening over deze stelling? Ja, nou, ik kan me niet vinden in de stelling in die zin dat gelukkig zijn gekoppeld is aan mijn status. Status krijg je erbij, hè? En daar moet je heel hard voor werken, denk ik. Dan krijg je dus niet in je schoot geworpen, tenminste ik niet. Ik heb er heel veel voor moeten doen als ik status heb. Ja. Maar geluk hangt met andere zaken samen. Het heeft te maken met hoe je zelf in het leven staat. Hoe je ten opzichte van je medemens staat. Ja. En welke prioriteiten je aan zaken in het leven geeft. Ja, ik word gelukkig van mijn kinderen. Hè. Je hebt drie kinderen? Ik heb 3 kinderen. Ja. En ik word gelukkig van leuke dingen met mijn vrouw doen op vakantie. En daarnaast word ik gelukkig als ik op de radio een paar uren met het luisterend publiek mag praten. Ja. Dat biedt mij geluk. En al deze dingen bij elkaar die er zeg maar daar naartoe moeten leiden, ja, als dat een status is. Is het een succesfactor, denkt u? Status? Ja. Status is bekroning van wat je allemaal aan goede dingen doet en kunt doen. Ja. Het is niet een succesfactor, maar het is het bekronen van jouw werk. Ja. En dat maakt ook gelukkig, denk ik. Ach ja. Dus een beetje daar, wel. Nou ja, het maakt mij niet gelukkig. Want status... Het maakt u niet alleen gelukkig. Nou, maar... aan status zijn ook heel wat verplichtingen verbonden. Ja. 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 Op de zondagmiddag zit ik dan hier. Ik had liever met mijn vrouw de bijenkorf onveilig gemaakt. Ja, nou u heeft nog even. Ja. Nee, maar status is leuk als ik die heb. Maar je zult dan ook daar rekenschap mee moeten geven. Ja. Ik bedoel, iemand die zich verder niets met de maatschappij en de samenleving zeg maar druk heeft gemaakt, die kan op elk hoek van de straat gaan staan en een sigaretje roken. Ja. Van mij wordt dat niet verwacht, om iets te noemen. En ik kan niet iedere kroeg in en uitlopen, want dat zou mij niet sieren. Ja. Dus dat is natuurlijk weer de andere kant van status. Ja, dank u wel. Mira, hoe denk jij daarover? Nou, ik denk niet dat status een mens gelukkig maakt, althans, dan spreek ik voor mezelf. Ik denk wel dat status een voldaan gevoel kan geven aan een mens. Hè? Want om de status te krijgen inderdaad, wat meneer Kartaram net ook al zei, is van het is hard werken. Alleen dan krijg je ook wel, als we het hebben over binnen de Hindoestaanse gemeenschap, hebben we dan ook wel te maken met prestatiedruk. Ja. En ja. Dat speelt dan ook wel een rol. Waardoor ik me dan vaak wel afvraag, is van, want, hè, wat moeten we allemaal worden? Moeten arts worden, ingenieur worden, advocaat worden, noem het maar. Vraag ik me af van, je hebt de status dan wel, het geeft je een voldaan gevoel, maar word je er ook echt gelukkig van? Heb je datgene gedaan wat je echt met je hart doet? Of heb je het gedaan omdat de maatschappij, je omgeving of je familie het van je heeft gevraagd? Ja. En ik denk dat hierbij ook wel belangrijk is dat eigenlijk de kern van de vraag is van, wat is de definitie van geluk? Ja. Omdat voor een ieder persoon, denk ik, dat de definitie van geluk een andere betekenis heeft. En ik denk van daaruit, dan komen er natuurlijk ook andere meningen over dit thema. Ja, dus ja, zo doen we. Wat maakt jou gelukkig? Ik denk dat voor mij geluk vrede is, omdat in vrede, daar zitten alle elementen in eigenlijk, of een aantal elementen in, waar een mens mee te maken krijgt, zoals acceptatie, loslaten, liefde, geluk, rust. En ik denk dat als al deze elementen in harmonie samen met elkaar zijn, dat je dan vrede hebt en dat je ook een soort van verlossing hebt van al dat wereldse. En dat je gewoon echt vrede hebt en echt, ja... gewoon rust hebt. Heb je dat mooi gezegd? Ja, dank je wel. Ja, dank je wel. Dank je. Ja, ik ben het met allebei eens. Ja. Geluk hangt niet van je status af. Geluk, vind ik, dat is een gevoel die je van binnen hebt in bepaalde situaties. En dat staat helemaal los van je status. Ja. Dat ja. is gewoon een gewaarwording. Van binnen, met je hart, word je gelukkig. Nou is het wel zo dat inderdaad, waar jij het net over had, over de
Surinaamse Hindoestaanse maatschappij. Hè. Als je een opleiding volgt tot arts, dan ben je niets. Als je een arts bent, ziet iedereen je. Wat Fred zei, van ja, als je een status hebt, heb je toch wel bepaalde dingen, beperkingen. Net zoals ik in Den Haag. Iedereen kent mij als directeur van de school. Je kan je niet overal vertoeven en je dient toch een stukje voorbeeldfunctie naar anderen te vertonen. Ja, je loopt niet in een joggingpak. Nee. Je hebt die voorbeeldfunctie en overal kan je mensen tegenkomen. Kinderen, vooral kinderen van de school. Ja, maar wat u vooral gelukkig maakt is dus wat u voelt van binnen. Ja, het gelukkigst. Voel ik me als ik met mijn gezin in Suriname zit. Oh. Bij de rest van mijn broers. Ik heb nog 4 broers en een zus daar. En mijn moeder. En dan zijn we compleet. Ik kom uit een gezin met 9 kinderen. Dan zijn we met z'n allen bij elkaar. En dan met mijn kinderen erbij. Dan voel ik me ontzettend gelukkig. Zien wij een remigratie aankomen? Voorlopig niet. Ja, maar ik denk dat als we geluk koppelen aan status, dat we heel veel mensen daarmee onrecht zouden doen. Ja. Want de gewone man, hè, die dus vuil op straat ophoudt, de groenteboer, die ervaren ook geluk. Ja, geluk zit binnenin natuurlijk. Het kunnen hele kleine momenten zijn waardoor je heel gelukkig wordt. Het kan zijn dat de zon op je gezicht staat, dat je een baby ziet lachen of wat dan ook. Ja. Hangt jouw geluk af van status? Nee, voor zover wat de 3 anderen al zeiden, daar sluit ik me helemaal bij aan. Want ik zie het als 2 verschillende dingen. Status en geluk. Wat meneer Kartaran zei, inderdaad. De keerzijde van de medaille is wel dat als je een status opgespeld krijgt, dat je daar heel zorgvuldig mee moet omgaan. Ja. Want je hebt ook natuurlijk een voorbeeldfunctie. Je kunt niet wat je misschien wel zou willen kunnen doen in het openbaar, omdat je natuurlijk die voorbeeldfunctie hebt. Ja. Of je daarmee gelukkig wordt, ik niet. Geluk is denk ik voor iedereen anders. De en voor jou? Zijn, voor mij. Wat betekent als ik, wat houdt dat in? Voor mij gelukkig zijn is als de grote Heer mij een goede gezondheid geeft voor mij en mijn dierbaren en mijn naasten. En dat ik waardering krijg voor de muziek die ik dan maak. Als ik nog in goede gezondheid kan blijven musiceren totdat ik doodga, dan ben ik een gelukkig mens. Ja, dankjewel. Ja. Ik heb op de zondagavond van 9 tot 12 een interactief programma. En dan praten we niet over moeilijke zaken, we draaien gewoon muziek. Ja. En dat programma wordt 3 uur lang ingevuld door luisteraars. En ik word gelukkig van de mooie nummers die ze aanvragen. Zeldzame nummers. Mm. Nummers waar ik nooit van gedroomd zou kunnen hebben, hè? Ja. Die komen over tafel. Ja. Dat maakt mij gelukkig. Ja. Onder andere. Bijzonder. Ja, dat is bijzonder. Dat is het mooie van muziek, hè? Ja. Muziek verbindt mensen met elkaar en maakt mensen gelukkig. He, kan ze een gevoel van joy geven. En als je ook in een down-periode zit, dat noemen ze dan de blues. En zo is de blues eigenlijk ontstaan, doordat mensen dus eigenlijk in een down-situatie waren. Ja, de slavernij. Emoties. Die je dan door middel van een instrument of zang naar buiten kunt brengen. Dat is toch het mooiste wat je, voor mij dan, wat je als mens kunt doen. Ja. Ik kom wel eens ook in de zogenaamde sociaal zwakkere wijken. Mm-hmm. En je ziet achter de voordeur dat mensen natuurlijk met heel veel problemen zitten. Ja. En dan denk je van, oh, wat zullen deze mensen toch ongelukkig zijn. Mm-hmm. En je ziet dat toch binnen dat gezin er een mate van saamhorigheid is. Ja. Ja. Ze worstelen wel met bepaalde problemen. Ja. Ja. Maar wat hun gelukkig maakt, is dat ze elkaar hebben. Ja. En elkaars handen vasthouden om over allerlei drempels, barrières heen te groeien. Ja. Ondanks allerlei voor jou en mij voor grote problemen die er zijn. Dus liefde eigenlijk. Precies. Dat is heel krachtig. Ik vind dat zo'n krachtig en mooi element. Ja. Ik denk dat elk mens daar heel gelukkig van wordt. Ja, niet voor niets heb ik het spreekwoord. Samen sta je sterk. Hè? Zeker. En wat meneer Kartaran net ook al zei, ze zijn er met z'n allen en ze gaan die drempels gaan ze overwinnen.
Ja, ja. Okay. Maar de liefde komt wel door in jullie werk. Ja. Dat moet jullie zijn wel heel gepassioneerde mensen. En daardoor hebben jullie wel een bepaalde status bereikt. Door anderen te denken, oh... Hè, dat stukje liefde wat je uitdraagt, dat zij dat ook voelen van binnen. Nou, kijk, in het leven heb ik één ding geleerd. Hè? Datgene wat je uitdraagt, hè, anderen vertelt, zo zullen jullie zelf ook in het leven moeten staan. Ja, precies. Ja, die, zeg maar, het is die combinatie waarin je je liefde, zeg maar, jouw geluk zou moeten willen vinden. Ja. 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 Ja, en dat is bij jullie alle vier prominent aanwezig. Good job. Een klein voorbeeldje. Als ik bijvoorbeeld op school rondloop, en dan komen die kleuters, juf, ik had u toch bij Albert Heijn gezien. En dat hoor je iedere keer als je tegenkomt. Ja. En dat vind ik zo geweldig. Ja. Ja. En dan liefst voor alle andere kinderen, juf, ik had u toch bij de Albert Heijn gezien. Ja. Of op een feestje. Ja. En dat klinkt en zegt zo, hier kies ik dan voor. Hè? Helemaal passie mee eens. Ja. Om met kinderen te werken. Ja, dat vind zijn ik echt ook de meest onschuldigste, liefste wezens. Ja. Echt waar. En ze zijn ook eerlijk. En meest afhankelijk. Eerlijk. Je ziet het ook in mijn werk. Ze zijn zo eerlijk, zo puur zijn ze. Ja. Ik vind dat geweldig. Ja. Helaas zijn we aan het einde gekomen van ons programma. En ik wil graag onze gasten bedanken voor hun aanwezigheid, hun openheid en eerlijkheid. Fred Karteraan, dank je wel voor je bijdrage. Dat is mij genoeg en graag gedaan. Mira Menko, dank je wel. Graag gedaan. Rosita Ramcharan, dank je wel voor je bijdrage. En Satish Bindrabham, dank je wel voor je bijdrage. Beste kijkers, dank jullie wel voor het kijken. Mochten jullie nog vragen of opmerkingen hebben, stuurt u dit dan op naar info@sanamitv.nl. Hartelijk dank voor het kijken en tot een volgende keer.